volgende vraag. Zelf ben ik nog steeds in ontkenning als het gaat om het uiteenvallen van Boney M. En zie daar, ontkennen helpt, want 25 september is Daddy Cool terug. De repetities die vorderen heel goed. Het is super zwaar, maar ook super leuk. Het is echt. Ik had nooit kunnen verwachten dat het zo zou zijn zoals het is. Kim, wat doet een moeder van twee kinderen in een dansmusical? Ja, god, wat doet ze daar? Nou, in conditie blijven, dat doet ze zeker. Ja. Want het is me toch een partij zwaar. Je hebt een beetje gezien wat er gebeurt, toch? Nou, je hebt me zien vliegen. Bijvoorbeeld, dat had ik nooit kunnen dromen dat dat echt zou gaan gebeuren. Ik ga even terug naar mijn tijd dat ik nog zelf popliedjes uitbracht. En ik voel weer even hoe het is om als popzangeres op het podium te staan. En dat vind ik wel leuk. Ja, die tijd mis je? Nou, ik dacht dat ik hem niet miste, maar nu doe ik het weer. Denk ik, oh, dit, ik vind het wel jammer dat ik dit niet vaker meer doe. Dat ik mijn zangcarrière eigenlijk niet heb opgepakt en dat door ben gaan doen. Eis je nu van ons publiek dat we ook gaan gillen als bij een popconcert? Ja, absoluut. Ja, zeker. Daar ga ik ook om vragen. Het komt oorspronkelijk van de balletwereld. Ja. Ik heb bij het Nationaal Ballet gedanst. Dus dit was een hele grote sprong voor mij. Ja. Hoe maak je die sprong? Begon dans te vervelen? De dans begon mij niet te vervelen, maar ik hou niet van op de achtergrond staan. Ik ben gewoon iemand die graag... Ik heb keihard getraind mijn hele leven, dus ik wil graag dat mensen me ook kunnen zien. Ja. Misschien een klein beetje trots, maar ja, dit vak is toch een klein beetje ego, vind ik. Een beetje haligheid, een beetje... Nou ja, je moet voor jezelf op kunnen komen. Het gaat vooral over showing off. Heel trots zijn op jezelf en het vooral laten zien en de mensen de ogen uitsteken, battelen met ze. Ja. Wat moet ik nou? Wat moet jij nou? Ja, wat moet ik nou? Ik die geen meter kan dansen, ook naar dansles. Ja, bij dansschool Moves in Amsterdam. Isolaat weg nummer 36. Ik heb niets om te battelen, zeg, dat tuurlijk is wel. Het. Ja. Tuurlijk wel heb je wat om te battelen. Je hebt toch personality? Daar moet ik het mee doen. Ja, of heb je die ook niet? Nee. Bij het Nationaal Ballet zag ik niet mijn toekomst groter worden. Dat had ik in mijn hoofd. En ik vond de commerciële kant van deze wereld heel leuk. Er is veel meer aandacht, je doet veel meer dingen. En meer variatie. Het is niet alleen het ballet. Hier zing je, je moet dansen, acteren. En dat vind ik wel heel leuk. Wel een heel ander publiek. De ene binnen de grachtengordel en het andere publiek ver daarbuiten. Zeker, het publiek is heel verschillend. Maar ik hou er wel van dat wij zelf mogen interactie maken met het publiek. Maar het publiek reageert ook op ons. En dat miste ik dan zelf heel erg bij het ballet. Omdat het daar best wel braaf is. En ik hou toch van een beetje van, laat me horen wat je ervan vindt. En dan kom je nou bij Daddy Cool. Is dat stout genoeg voor je? Daddy Cool is, vind ik, redelijk netjes nog. Want ik heb wel shows gehad die stouter waren. Zoals met Ellen te Damme, Circus Stiletto. Maar dit is... het is voor mij gewoon een hele kans. Ja. Ik speel een leider van een dansgroep. Dus ik ben echt de baas. Ik heb een solo nummer dat ik mag zingen. Heel leuk acteren. Ik mag met Kim Jans spelen. Welke Boney M classic mag je zingen? Ik zing van Milli Vanilli, Blame It on the Rain. Milli Vanilli? Ja. En het is, was in het begin een heel apart nummer voor mij, omdat het best wel computersound is. Ja. Maar Allard Blom die heeft het heel mooi vertaald. Ja. En het heet nu Geef me nog een kans. Want en jij mag het ook net zo playbacken als Milli Vanilli zelf? Nee, jammer genoeg niet. De
oversprong maken van dans naar musical, maar dan moet je wel kunnen zingen. Kon je dat toevallig ook? Ja, ik wist het niet. Ze vinden dus dat ik kan zingen. Ik heb nu denk ik 1,5 jaar les. Ja. Ik heb altijd piano gespeeld, dus de musicaliteit zit er wel. Maar de stem blijkbaar ook. En ja, het gaat hartstikke goed. Het nummer zit nu, ik ben niet meer bang. Ik vond het heel eng in het begin. Maar nu gooi ik mezelf gewoon en ga ik ervoor. En het is echt een te gek nummer en het is echt heel mooi. Stijlen van nu, die je eigenlijk met zo'n Think and Dance vooral ziet, hebben we eigenlijk zodanig weten te bewerken dat het ook op deze muziek past. En waardoor deze muziek ook een stuk moderner wordt dan de muziek die wij uit de jaren 70, jaren 80 kennen, Bonian. To all kinds of old music and there are new remixes of it, what we also do in the show. And we just transfer old style dance to new style dance. So we also use steps from back then. Je laat nu een moeder van twee kinderen de wildste dansbewegingen doen. Is dat ethisch verantwoord? Dat is zeer ethisch verantwoord. Heb je gezien hoe ze eruit ziet? Heb je het lichaam niet gezien? Ja. Nee, goed. Gaan jullie als beulen te werk met jullie dansers? Ik wel, hij niet. Maar nee? dat is zo geregeld tussen ons. Oh, good, bad cop, gentle cop. Ja, ja. Zijn Kim en Gerald beulen? Volgende vraag. Nee. Ik ken Gerald al heel lang en ik ken Kim nou ook ongeveer 3 jaar. En ik weet dat het soms gewoon zwaar is. En dat comes with the territory. Je kan niet in zo'n show neerzetten, het zo spectaculair willen zijn en zo 2012 willen zijn zonder dat je soms dit krijgt. Mm-hmm. Dus I love them both. En soms heb je ook zoiets van dat je minder dagen hebt, dat je denkt van, mag ik even rusten. What about us, Kim, musical fans who like to hear and see people belting out Miss Saigon ballads? Is Daddy Cool giving us that same kind of experience? Ik weet het niet. Ik heb wel wat verschillende reacties gehoord. Mensen die in het begin niet weten wat ze moeten verwachten. Maar uiteindelijk alleen maar meer willen. Omdat je wordt uiteindelijk zo in het verhaal meegezogen. Dat je echt denkt van, ja, ik wil meer zien, meer zien. I think we found a good balance of new class musical for the teenagers and old school musical like everyone wants to see musical. Ja, het is onmogelijk om in jouw hoofd te kijken en wat jij denkt en wat jij ervan vindt. Maar wat jij gaat zien is in ieder geval visueel. Dat is echt prachtig wat je gaat zien. Dat vind ik heel erg mooi. Ik vind dat het heel erg matcht met de muziek, met de dansers. Dat het op een manier wordt gebracht dat het eigenlijk smashing in your face gewoon wordt gebracht. Zeker het laatste kwartier waar de battles beginnen tussen de twee crews. Ja. Dan kan je volgens mij niet meer stilzitten. Dat is alleen maar explosie. En dus bijna West Side Story, hè? Jets and the Sharks. Ja, je kan het zien als de moderne West Side Story. Ja. In one word, just wow. No, really, wow, wow. It's because it's a completely new experience. It's the LED wall that we use, the dance style that we use, the type of dance that we use, the way they look, the way they dress, the way we choreograph it. It's so completely new from musical. So I really hope, no, I don't hope, I'm sure that people will go out and say, wow. Wow, wow, te gek. Jeetje, nooit gedacht, zoiets. Je gaat zien dat er een nieuw verhaal is geschreven van, maar eigenlijk om het verhaal, ja, om een kop en een staart te geven aan de show. En daar zitten mooie momenten in. Het is ook een liefdesverhaal natuurlijk. Ik verlies mijn vriendinnetje en hij krijgt hem. Maar laten we het niet meer maken dan het is. Het hoeft het is geen Shakespeare. Daarentegen, ja, Miss Saigon, dat is dan ook weer iets heel moois. Het is gewoon een feel-good show met heel veel show-elementen erin en ja, ik denk dat je wel met een vrolijk gevoel uiteindelijk naar huis gaat. Annie M.G. Schmid, a famous writer, once said, "The Dutch don't dance." Do you agree with her?
oh, that's definitely dance, especially after this musical. Watch Kim Lian, you know what I mean.